de woordbouwer 78. Hij is trouwens met Boukje Hengst op 18 maart 1901. De man van de band van Pakenjens die een oude Willem, Emke en Pietje, dat is iedereen moet. Paken Auke is geboren op 13 april 1904 en Bebbe Anne is geboren op 2 maart 1907. En ik hier aangezien ik net over gevraagd, ik heb een op de Sunserbond of zo van die ploeg. En de winnaar in de ploeg van Paul de Boukje.